fout dus. Ja, erg fout, maar ook... Dit is ook niet een gek jurkje. Nee. Maar moet best wel een beetje vrolijk wezen. Ja. Kijk, en dit is... En dan een schort. Je kunt voor een halve schort kiezen, maar je kunt ook een hele schort erover doen. We hebben eerst ergens op een zolder zitten. Ja. Nou, dan zijn we naar 18 uur uitgegroeid. En toen hebben we dankzij hulp van de gemeente hebben we deze squallen gekregen. En dan kunnen de toneelgroepen repeteren, bij rond de lokalen. Ze kunnen decors bouwen en ze kunnen hier de kleren lenen. Waar ben je gekomen? Squal, buurtvereniging, toneelploegen natuurlijk, heel veel toneelploegen in Friesland. Maar daar ben ik heel vaak, er worden er feestjes georganiseerd waar ze een thema hebben. Bijvoorbeeld middeleeuwen, nemen wat, of ze nemen de jaren 60, 70, 80. Dat zijn feestjes die heel vaak voorkomen, dus daar maken we er hippies van. Ja, nee, dit is veel leuker, joh. Veel helderder van kleur. Ja, dat is toch... Nee. Maar ik heb... Nou, Mr. Shen, als er nou even een prikje in doos is best waar en hier kan ik nog wel in. Helemaal leuk. Ja. Ben ik niet in de hoofd? Nee. Hartstikke leuk. Nou, vooral die sluit het wat, kun je maar niet vallen? Nou, zal het even afmaken met het, ja. Wij zijn hier omdat wij morgen onze opening vieren van ons nieuwe school. En daar doen wij een ludieke actie. Wij doen een liedstickje. Ja, daar heb ik wat verkleedkleren bij. Ja. En je bent er nou? De skimmaksters. Ja. Ja. En je komt er dan samen hier even omwaaien? Nee, wij komen hier wel vaker als we dit soort dingen nemen binnen. Ja. Ik ken ik nog een picknickhuis mee doen. Nou, zit het zo dwaan? Ja. Wij zijn de kleer van jongen. Ja. Bedankt. Dan doe ik deze hier tussen. En dan zal ik direct de spul eventjes inpakken. En we steken kleers op. Nou, dat vinden we eigenlijk zelf ik wel. Ah, vriend. Hoi, waar jongen? Hoi. Goed hè? Oh. Wat hij? Ja, best. Hoe lang heeft je werken? 50 jaar. Hoi, Eva, hoe is het? Ben jij er ook weer? Ik wie 14 hier. Maar dat mocht net op papier. Maar in een vlaar weken werd ik 15. Maar ze hebben mij aangenomen. En toen kwam ik op papier dat ik 15 werd. Maar ik wie al maar 14 jaar al. Zo, en dan jenkt de hele kar belang. En dan hier het naar de oren persoon daar. En je maakt er tandwielen op. En dan je er op een boom maakt je er zit van. Dus daar stopt dus altijd kabels in de frames en dan weer remkabels. Ja, rem en versnellingskabel. Dit is mijn allerbeste vriendin. Hallo. En we kroepen nu nog even zacht. Nou, gefeliciteerd hè? Ja. Wie het mooi werk? Jo, ik ga mijn best van maken hier. En nou ja, ik mis het nou wel. Ja, collega's, ik heb met iedereen goed. Ik mag hier geregeld komen.
Dus dan komt ze even langs voor een bakje of zo? Ja, een bakje. Hilkema. Hoi. Goed, jongen. Ja, jongen. Ja. Vermaak je? Ja, hartstikke bij. En nog even met die jongens praten en dan even naar de hut. Ja, dat ga ik alweer in de loop der jaren ga ik dat verzamelen. Alweer betalen wel. Ik ben een echte batteveer. Motors, naaimachine, gebiedlantaarn, in mijn borden. En ik heb een heel bijzonder bord. Dat had betalen ik net. Dat is opleiding. Die letters. Oh, die lezen er bovenop? Ja. Dit is heel oud. En ja. Dit show je dan daar niet meer, dit wordt net. En zelfs Batavus het net zo'n mooi oud pronkstikje? Nee. Nou bist krek maar pensioen. Ja. Komst de dagen wat terug? Ik kwam die tekort.